zou het niet kunnen. Het ontbreekt maar aan rust. Emma, mijn vriendin, uit de lieflijke blauwe, roze, witte tijd. Zijn geestdrift is vergoed gebroken. Maar zijn doen wordt groter. Laat tijdig krijg je van koning Albert de titel van baron. Het is door het licht dat ik van adel ben. Ensor baron? Vreemd idee. Het was een initiatief van koningin Elisabeth. 40 jaar voordien had Ensor getoond hoe het volk de uitwerpselen van koning Leopold II en van de voorname notabelen opat. Er is nog een andere vrouw die zich over Ensor ontfermt, Blanche Hertog, die een kunstgalerij opent in Ostende. Maar deze eerbiedwaardige grijsaard, aan wie u de roem ten deel valt, is niet langer de geniale, opstandige jongeman. Niet meer het kind dat werd aangevallen door de zwarte, lichtzuchtige vogel. Ter gelegenheid van zijn 70e verjaardag wordt de Ostende zijn borstbeet onthuld. Michel de Gelderlinge, de klopgeest, de hekelende schrijver, de bijtende moralist, stelt zich vragen omtrent de tragedie die Ensor overkomt. De morele ziekte, een geloofsverlies, gelijkaardig aan de verschrikkelijke weerzin voor de dingen van hun religie, die de monniken overviel tijdens de heldere, warme uren van de namiddag. Ensor blijft verder schilderen en tekenen, maar te vergeefs. Zijn genie is uitgedoofd bij de eeuwisseling. Dat is nu lang geleden. Hij houdt toespraken, is voorzitter van de carnaval. Als de oorlog uitbreekt, klampt Ensor zich vast aan Ostende als aan een golfbreker. Een schep van een robuus komt direct in de imbistus, precies op de plaats waar de dood zich schuilhoudt. Het is alleen maar een gat bij, zoals robuus dit zegt. In 1942 wordt in Londen het bericht gepubliceerd van zijn dood. Dan gaat hij in de rouw voor zichzelf. Hij gaat gedurende enige dagen zijn eigen borstbeeld groeten. Hoe ik zou willen sterven? Als een verpletterd pluisje op de blanke pekel van een meisje. Heilig licht, verlicht ons in de naam van alle vaders, alle zonen en de grote geesten. Amen. Licht, o licht, o licht.
Tedere omhelzing van een hartstochtelijke infant, liggend op de mosselbanken in Ostende tussen de praatzieke zeemeerminnen, zou ik me overgeven aan de begeerige kussen van de lieflijke dieren in het water, in de lucht, op de aarde, in de zee.